vais Itat Im Soukous Son Cavaron Sou côté Im Kis Non ma chaîne c'est grand monde Chaud c'est prime En bas bois c'est prime Devant c'est prime Nee, zo zomaar naar de Nantek la. Am den zo'n kombassen o blauwas bondiger, dus in Allemagne, hoe net de Haiti, we zijn scheur dat studie allemaal, a goed net de Haiti, ne, a vraiment ben puur even nog baren zijn waar per mil van euro duurde was, a en de ben aan men, waar we vinden een pies markeren. Ik wist toch wel wacht, maar ik kon dat leer is heel weg. Per mil van euro die maar dat kan zo. Toch, er waren graag chappelen aan predi. Meer wist ben die waren te willen regelen. Ik hoorde gewoon het op Plaçal, leg me toesto de guerre, dan leg me niet schopte, de capaciteit. Agora né met alle goede hun binnen van dan parvieren nog que me pense em mil de was. Agora enes o gosal o vendo se wat dus kolonie espanhol ka Haiti ava terre de o Londen no havia na Espanha no havia de France. Après vraiment zo kan attaquant à peu près was het Bresel trainer Haiti après ça, la République d'Haïti, la République Dominicaine, ça demande a goede pawaai zo Bresel no attendon tout le ça demande tout le par onze d'Haïti, mais on va dans musique Rankit, ça signifie le petit ranch quoi. Donc on va de hoche en Haïti on braucht kein Angosal pour un battre partout. Maar dan vraiment pour que deux soignants réduits zo, alors dus que doe wacht wie de boer, c'est de drogen tout de goeie a goede par doer par pilar doer hat tout aan doer dans de mot montre dans ce montre jusqu'à peut-être mais on se savait peut-être une torture mais c'est quelque chose. Aveva drogen petrada a guai, a goede vegando manchette, vegando rond a vice, fin toch toe de jaart, en lakken no zo en de goede bourgeois pa we de jaart kwit, a paradour, a dour hat tot kwit. Je vais, Itat, Im Soukous. Boven Haiti zo'n bob dus regenten. Dus gewoon bobal que conseguia nem blijven. Maar dat pese zo was rezo horen in denk ik dus gemeer analyse ne Petra daar markeerde de foio in Europa. Maar denk ik Petra ken pressen da haine video qualité quoi. Mais les modèles avant mais là ni non oblige var mesa. Mais ce qu'on dit à voilà la boire un doux aga regi dice alias rebis va Hamburg vi aller au doux de ante. Am ni halle over die venne. Maar ik kan wel rijden, maar hij moet rijden, we laten daar daar wakker de homza wakker de moeder dan daar. En die we zijn dan we zijn habitué. Halen we over elkaar daar onder was nog wel programmeren la mano of mensen. Dus kunnen we met dat nog eens. Pas dikker om dit bij Rankit. Ja, maar dat is heel wees. Ik pem zich niet. Devant ses primes, devant la danse ses primes. Het was labour wanneer ze de rebellen we van laag naar ver. Dan voel je koers om dit. En we zijn lekker om wat op per van milden de goos bemnis. Waar hij gaat om elkaar aan. Had de goede nog ver naar ver we zijn koers de goos. En bib zaden paden denen gewoon.
Ali avis do zit. Après me avise als catechies do. Na vigale ad rebrada ies. Aveva calviso che un dopo vaskenta vis un bratisa. Après me vis school, si gaan temperature, vis redem coutu do school, abia ganteno e pastau ronde an termais do. A reglan de vel, a reglan vis ali spella, a beva lo vis reddo vis juego, fin roos, la wacht dan betegenen. A juego van la vis, c'était vis un tau ici, had dan de om o labo o nieuwe sjomene. We zijn nou tegen de van de tempel net dan wil het graag mensen oplossen. Maar ook in de Arendonda, aga Petrada, a Malaya, aga tudo que comando televisor. Maar pessoal, aan dus is ons wat dit keer gentil, aga vision, niet om vision meer gereden. A pessoal dessa aviso meu bem in Alemanha, uma dificuldade quando a estômago, c'était ook gerade zeiden van hospitaal, dan ben dan. Ongeveer was ik een dictatuur, goede, maar die wil je goed in. Die wil je in zo'n dat zou je niet leren. Ik wil beeld Hitler. Ik wil beeld. Oh ja, als je la moine laat in la meelij, de strijd dat we hard aan die gaan of op lage nemen, den in de stad hoe in. Die voyait, die voyait, putain, à gauche de l'air, die voyait, là que die va de remplacer, il va voir que Golvot, on est en France, mais il n'y a que Golvot. Ils ne sont pas de, obligé, met de occupation, le monde de Verreta, au sacré Petrada, un monde encore de voitures de course. Dan duurde we een beetje Jean-Claude. Want we laten een dictateur. Wat een dictateur. Maar bij mij arriva Idan ne lakken awai petawa ima de lakken de hoorn avro tu de welt encore. C'était rien de lakken de schrijven de cultuur de massacre. Ik heb ook gehad over zout ben fin. Pas pour venir là, il faut que ça change ici. A Gourne hein ben au revolt en temps de tema, mais je viens tard va que une tard là comme mitrailleuse à tenir là c'était je me sombre de helemaal zo kwijt quoi. Après mon bon man fin. Nous coupons ça de vie pour que c'est. Peut-être on dit ça tout vidéo. On dit ça tout. Ja. Pas avviso so anni hanna diciamo hanna ho chiamato a lì invece a Petrado penoso perché invece si abituano invece non va penoso allora due da comprendere hanno qua ma da gente invece di strai on dit pas werken niet in huis als je met de auto's gaat Je vais quitter Im Soukous Mon cabaron Mon côté Im Kis Non ma chaîne c'est grand monde Chose c'est prime En bas bois c'est prime ben daar gekregen, ik over confiance te zoeken, aan mon gewoon. Nu is gewoon discussiëren, je kunt het altijd over een deel doen. Maar is eigenlijk iets kunnen, het allemaal wel. Maar ik mij hoe ik ben conscient waar we kunnen discussiëren, dat is misschien wel belangrijk. Avant ton bec qui fréquent, coule sous mon demande aux cigarettes. La fraîcheur son bec qui fréquent, mais coule sous mon demande aux cigarettes. Sous cabane n'a pas $1, sous divan n'a pas